Kermit, hè, de kikker, die ken je wel, hè? Ja, dat is jouw vriendje. Die ging met Duizendpoot, hè, die ken je ook wel, gingen ze uit eten. En Kermit zat al de hele tijd te wachten op Duizendpoot, maar die kwam maar niet. Nee. Het duurde en het duurde en toen kwam uiteindelijk Duizendpoot binnen. En wat was er aan de hand? Nou, Duizendpoot zei, op de deur stond, eerst even goed je schoenen poetsen. Daar stond hij met Duizendpoot in de poetsen. Ja, dat was leuk.